Wat weten we nog van de 80-jarige oorlog? Een tijd die ver achter ons ligt. Maar wel een door geweld getekende periode die Zeeland mede heeft gevormd. Centrale vraag in die tijd: kies je voor Spanje of Oranje? De 80-jarige oorlog. In Zeeland kun je nog veel plekken vinden die daaraan herinneren. Zoals dit gehucht in Zeeuws-Vlaanderen, met de nogal opvallende naam Turkije. Mensen komen hier speciaal naartoe om met het plaatsnaambord op de foto te gaan. En iedereen die er langs rijdt vraagt zich ongetwijfeld af: waar komt die naam toch vandaan? Ja, Turkije, het klinkt als een grap. Het is een klein buurtschapje in Zeeuws-Vlaanderen tussen Oostburg en IJsendijke. 20-tal inwoners zijn er maar. Ja, en waar komt die nou vandaan? Er zijn verschillende verklaringen. Een van de verklaringen heeft te maken met Sluis, waar in de 80-jarige oorlog Turkse galeislaven gevangen waren genomen. Turkse galeislaven? In Sluis? Om te begrijpen wat die hier deden, moeten we terug naar het begin van de 16e eeuw. Naar het begin van de 80-jarige oorlog. We hoorden toentertijd de Nederlanden bij het Habsburgse Rijk onder leiding van keizer Karel V. Dat was natuurlijk een fervent katholiek. En vanaf 1520 ongeveer kwam er ander geluid, andere religie. Kwam er een beetje naar voren. Het protestantisme kwam in zwang. En dat was natuurlijk tegen het zere been van de katholieke keizer Karel V, die er een streng vervolgingsbeleid op nahield. Vanaf ongeveer 1550 ging dat helemaal los en er werd echt actief gejaagd op ketters, zoals ze toen heten. In 1555 trad Karel V af als keizer en werden de Habsburgse gebieden opgedeeld. Zijn zoon Philips II werd koning van Spanje en de nieuwe machthebber in de Nederlanden. Zijn stijl van besturen botste met wat men hier gewend was. Hij stuurde hier gezagsdragers naartoe om het beleid uit te voeren. En dat was tegen het zere been van de adel, die het tot dusver hier redelijk goed voor het zeggen hadden gehad. Buiten dat heeft hij ook de ketters, zoals ze toen heten, nog strenger vervolgd. En heeft hij ook verschillende belastingen geheven, waarbij de schatkist hier en de mensen het steeds slechter kregen. En dat hebben ze gevoeld hier natuurlijk. De armoede kwam op, werkloosheid was hier. En dat heeft er ook toe geleid dat het hier helemaal misging eigenlijk. Deze combinatie van onderdrukking door de overheid, economische achteruitgang en nieuwe religieuze opvattingen bleek een uiterst giftige cocktail. Nou, dat strenge vervolgingsbeleid van Philips II had eigenlijk een averechts effect hier in de Nederlanden. Mensen werden vervolgd natuurlijk en mensen raakten steeds meer vervreemd van het katholieke Spanje. En ze kwamen bijeen juist vanwege het opkomende protestantisme. Ze kwamen bijeen in open velden en daar werden ze te woord gestaan door de predikant. Dat heette dan hagepreken. Met duizenden kwamen ze bijeen om lering te doen. En dat had enorm veel effect. Ze kregen hoop en dat was een prachtige voedingsbodem om op te komen. Ja. In 1566 leidde dit alles tot een uitbarsting van geweld en vernieling, die we tegenwoordig kennen als de Beeldenstorm. Ja, de symbolische start is eigenlijk 10 augustus 1566 in het plaatsje Steenvoorde in Frankrijk. Daar was ook een hagepreek. En na afloop van die hagepreek, iedereen die daar aanwezig was, was opgehitst tegen de katholieken. En in de middag werd daar de kerk kort en klein geslagen. En dat is eigenlijk de start van de Beeldenstorm geweest. En vanuit Steenvoorde kwam het ook naar het noorden. Gent, Antwerpen werden geplunderd, Middelburg. Maar ook hier in Oost-Zeeuws-Vlaanderen waren predikanten die zo ophitsend bezig waren dat mensen hier naartoe kwamen. Bijvoorbeeld hier de basiliek van Hulst.
om de boel kort en klein te slaan. Heilige beelden waren hier allemaal opgesteld, die werden naar beneden getrokken. Een sacramentshuis waar de gewijde hostie werd bewaard, werd kort en klein geslagen. Een groot kruis werd van de muur gehaald, altaarstukken werden vernield. En zo werd de kerk in treurnis achtergelaten. Dat nieuws bereikte Philips II natuurlijk. Die was des duivels. En er moesten maatregelen komen om al die opstandelingen te onderdrukken. En hij richtte een speciale rechtbank op, de Raad van Beroerte, die de specifieke taak had om deze opstandelingen, de predikanten, te bestraffen, op te sporen. En een jaar later, in 1567, kwam de hertog van Alva om hier de orde op zaken te stellen. Dus dat grote gevolgen voor de Nederlanden. Maar de strengere aanpak wakkerde de onvrede over de Spanjaarden alleen maar aan. Dat leidde in 1572 tot een algehele opstand die in Vlissingen begon en uitmondde in een oorlog die 80 jaar zou duren. Voor een belangrijk deel werd die oorlog uitgevochten in Zeeuws-Vlaanderen, waar de strijdende partijen uitgebreide verdedigingslinies bouwden en waar deze schans bij het plaatsje Turkije onderdeel van was. Het stadje Sluis was daarnaast enige tijd een belangrijke vlootbasis voor de Spanjaarden. En daar komen we de Turkse galeislaven weer tegen, die misschien wel iets te maken hebben met de naam van deze schans en het ernaast gelegen plaatsje Turkije. Ja, je zou denken, 80-jarige oorlog Spanje tegen Oranje, Spanjaarden tegen Nederlanders hier. Maar zo simpel was het niet. Ze maakten gebruik van huurlingen. Bijvoorbeeld de Walloniërs, die waren bekend aan de kant van de Spanjaarden. Maar ze maakten ook gebruik van slaven, in dit geval Turkse galeislaven. Dat waren Turken, zoals ze toen genoemd werden. Dat waren niet alleen maar mensen uit Turkije, maar ook uit al die Noord-Afrikaanse landen. Algerije, Tunesië. En die werden te werk gesteld op de Spaanse galeien. En in Sluis was er zo'n vloot aanwezig. Ja, we zitten hier dus op de schans, Groot Turkije zoals het heet. Waar de naam vandaan komt is niet helemaal bekend. Eén verklaring is dus dat het genoemd is naar de Turkse galeislaven in Sluis. Prins Maurits heeft in 1604 Sluis ingenomen, trof daar de Turkse galeislaven aan. En een van de verklaringen is dat het hier, deze schans, vernoemd is naar die Turkse galeislaven. Ik heb niet echt het idee dat het daarvan komt. Ik heb meer het idee, en dat is meer aannemelijk, dat het te maken heeft met een geuzenleus die toen de tijd werd gebruikt. Liever Turks dan Paaps. In 1604 werd deze verdedigingslinie dus overgenomen door de Staatsen. En misschien om de Spanjaarden een beetje tegen de haren in te strijken, hebben ze deze schans Turkije genoemd. Om te laten zien van we zijn liever Turks dan Spaans. Zou je misschien een foto van ons willen maken? Hoe dan ook herinnert de naam van deze plek ruim 400 jaar later nog steeds aan een periode uit de geschiedenis die heel belangrijk is geweest voor het ontstaan van Nederland en voor Zeeland in het bijzonder. Een tijd waarin bepaald werd, horen we bij Spanje of bij Oranje.